Wat is er? Ik ben gewoon aan het chillen met mijn fan. Welkom bij deze nieuwe video. Jaehoon kocht een outfit voor mij. En ik kocht een outfit voor niemand. Ik ben skeer. Ik heb al mijn geld uitgegeven aan Robux. Ik kocht een outfit voor Jaehoon. Like deze video binnen 10 seconden en ik beloof je dat je morgen wakker wordt. En je bent een opperbaas. En wij gaan samen op date met deze klerenhanger. En mijn fan. Tuurlijk mag je op de foto, kom op. Geniet van de video, doe zeker even een like binnen. Weet je, ik geloof niet dat jullie deze video binnen 4 seconden kunnen liken en in de comments ananas kunnen achterlaten. Hoezo ananas? Nou gewoon. Ik hou van een ananas op zijn tijd. Geniet van de video. We gaan Jaehoon de meest nette gentleman outfit ooit geven. Wel XL natuurlijk. Let's do this. Fashion for you in de maat XS. Ik heb de alle grote maat en hij heeft de alle kleinste maat, jongens. Deze broek gaat een echte gentleman van Jaehoon maken. Hij heeft al een vriendin, maar hij kan er zo nog 12 krijgen. Oh my god. En ik heb een super mooie rode strik voor je opgevonden. Dat past perfect bij zijn zakelijke outfit. Dit is toch wel een typische finish en touch. Oh my god. Als jullie Jaehoon ooit in het pakje tegenkomen, geef hem alsjeblieft een box. En ik heb een super mooie overhead met stipjes voor je op, ook in de maat XS. Beetje aan de kleine dure kant. Maar jongens, even focussen, en focussen, en focussen. 13 euro, maar het ziet er wel super mooi uit. Let's go. 3XL. Zou Jaehoon dat passen? Het past wel bij zijn gentleman outfit. We gaan het doen. En om het mee af te maken hebben we ook nog mooie brillen. Maar je moet nog even een goede broek vinden, jongens. Het is echt moeilijk. Om een soort van zakelijk outfit nog een beetje grappig te houden, heb ik een hondenmasker voor hem. Ziet er wel leuk uit. Oké, en om het mee af te maken heb ik hier de broek voor je op die perfect bij zijn zakelijke outfit past. Jongens, dit is toch mooi. Hier zijn de schoentjes van Job in zijn maat. Dit gaat een hele leuke outfit worden. A few inches later. Dames en heren, jongens en meisjes, tepels en tietjes. Wat zacht is dat eigenlijk, dat heb ik nooit gevoeld. Wil je hem niet aanraken? We hebben een afspraak in het contract staan. Ik betaal jou om hier te zitten en niet om mij aan te raken, jongen. Het is vandaag een hele speciale dag. Ik en Jaehoon hebben namelijk de moeite voor elkaar genomen. Je vindt het wel zakelijk, hè? Ik had Soraya hier horen te hebben. Vandaag, jongens en meisjes, hebben ik en Jaehoon een outfit voor elkaar uitgekozen. Ik heb dit voorheen gedaan samen met mijn walrus, Soraya, samen met mijn vriendinnetje. Oh no. Soraya. Soraya. Uitgekozen en vandaag gaan wij die aan elkaar laten zien. En jullie gaan natuurlijk, zoals gewoonlijk, het eindresultaat voorbij zien komen in deze video. En uiteindelijk mogen jullie beslissen wie de beste outfit voor wie heeft geselecteerd. Met boven de busje weet. Jongen, lijkt wel een waterval, joh. We gaan er iets leuks van maken. Aan mij de eer, zoals gewoonlijk, omdat ik dit video maak. Om de eerste outfit die ik dus heb uitgekozen voor Jaehoon te laten zien. En ik heb er zin in, Jaehoon. Ik ben heel benieuwd wat jij ervan gaat vinden. Heb je wel mijn maat? Ik heb gewoon gekeken of alles wat onder de luchtballon naar je past. Ik heb het meegenomen. Het eerste item. Hey, yo, ik... Oh my god, M&M! Herman, wat een mooie dag is het vandaag bij. Ah, maar dat is toch heerlijk. Heb je het tilt van het land al weggehouden? Nee. Oké, dit is het allereerste, jongens en meisjes. Alsjeblieft, ik ga jullie verbaasd laten zijn. We gaan door naar het tweede. En het tweede wat ik voor jou heb, het is geen tissue, Jaehoon. Ik weet dat je neus hier makkelijk in past. Nee, het is een zogeheten... Ja, no, man, dat is niet mijn kleur, man. Ik heb mijn best gedaan, Jaehoon. Het is een Colbert. En ik weet eerlijk gezegd niet zo goed in welk gat je wat moet stoppen. Het is een Colbert van de Primark, zeker, ja. Is dat erg? Is het weer niet goed genoeg voor meneer? Moet het allemaal weer merk zijn? Ja. Nee, ik heb dit voor jou gekocht. Ik hoop, het ziet eruit voor iemand met een groot lichaam. Het is prachtig. Mag ik kijken? Je mag kijken. Het is een strik, een roze strik, omdat ik namelijk het idee heb dat heel jouw ziel al zodanig zwart is dat er wel iets meer kleur bij mag. Past het wel? Moet ik liegen zodat hij zich goed voelt of eerlijk zijn? Jim! Heb je die iPhone? Ja, ik hoop dat het gaat passen. Weet je hoeveel jobs hierin zouden kunnen? Hier zouden 12 jobs in kunnen en bij hem is het nog de vraag of het gaat passen. Bij mij is het nog oprecht de vraag of het gaat passen. Oh my god, het is een show! Hij is alleen voor de coole jongens. Je hebt hier nog een sticker van dat het nu is. Heb je mijn sticker weggehaald? Ja. Heb je mijn sticker weggehaald?
Is er een draadje los in je hoofd? Ja. En als laatste heb ik voor jou iets onder de colbert en ook dat is grijs. Waarom lijkt het op een gordijn? Het is enorm like. Ik zou het kunnen gebruiken als deken, maar ik geen gras. Jop, hij is... Ik had een nachtmerrie, ik dacht dat hij dood ging. Ik ben er weer. Welke maat is die? 3XL. Oh, ik had 2XL door, maar is het erg. Nou, dat was jouw outfit. De mensen die gaan aan het einde van deze video zien hoe jij... Ah, dan pas. Heb je geen geduld, jongen? Nee. Heb jij geen geduld? Nee. Oh. Dus nu is het jouw beurt om te laten zien wat voor outfit je voor mij hebt samengesteld. Lijkt het die grote diep zo'n pet zonder huiswerk te maken. Ik heb geen lunchgeld. Jeyoon. Ja? Waarom is jouw zitplek nat? Zitplek, ja, mijn zweet. Van je billen? Weet ik niet, denk ik wel. Nou, dan kunnen we maar op één manier. De outfit van de dag, dames en heren. Ik heb het voor jullie. Nou, ik weet joh, ik weet dat jij heel vaak broeken met gaten hebt. Of ze passen je niet, of ze zijn te klein, of ze zijn te groot, of ze hebben gewoon gaten. Ik heb een daadwerkelijk probleem. Ik ga jullie wat laten zien, jongens. Broekje zo goed, jezus. Okay. Hé, hey, laat staan! Kan ik niet tegen, oké? Okay? Als dingen veranderen, ik kan niet tegen de verandering! Omdat je altijd met hele glimmerige schoentjes loopt. Wow, het lijkt erop alsof ik hiermee kan bellen naar de middeleeuwen. Oh. Hallo? Oh, het is je overgrootmoeder. Ze zegt dat er een taart te weinig is. Sta even te woord. Oma? Ze heeft me juist heel dik genoemd. Maar wacht even, Jeyoon. Is dit wel mijn maat? Waarom doe je gelijk zo bang alsof ik je ermee ga slaan? Doe eens even. Nieuw fashion item. Ik ben een man. Afwi. Huh? Afwi. Ah. En de hondenmaskertje voor op je hoofd. Als je wilt slapen. Is dat Dalton? Nee, dat is Jim. De hond die vermoord werd in 1994 omdat we geen vlees konden betalen? Nee, dat... Joh, ik... Kijk mijn haren, bro! Volgende! Ik schreeuw hoor, het zit naast je! Stippeltjes over hem. Ik hou van stippeltjes, oh mijn god. Broek, specifiek in jouw maat. Is dat een brakker van Balmain? Eerlijk? Waar is de planga van Cartier, bro? Is die hier ook? Dit is de planga van Cartier. Die heb ik ook voor je gekocht. Ik ben lid! En als laatste. Niet boos worden. Waarom? We hebben dezelfde overhemd. Heb jij me vermoord? Oh, overhemd. Wat? Maar we hebben dus hetzelfde colbert. En als laatste. Als allerlaatste. Een strikje. Een rood strikje. Wie? Heb ik gevraagd om een rood strikje? Waarom? Nee, weet je wat? De kijkers mogen worden. Waarom? De showcase! Shake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours, damn right, it's better than yours, I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard and they're... Serieus, mijn schone kussen tegen jou. Je hebt wel een onderbroek aan, toch? Ja, dat zie je toch? Hey, even voor jullie. Hij heeft een onderbroek aan. Het is aan jullie om te beslissen wie de allermooiste outfit voor wie heeft uitgekozen. Ja, dat is wel logisch. Ja, wel jammer. Dan ben ik, kijk, ook al heb ik nu de mooiste outfit, dan kan ik daarmee flexen. Als jullie dat vinden, dan tenminste, heeft hij dus gewonnen. Het was je boy, veelste nette schoenen tuber. Je bent niet gewend, ik draag meestal Nikes. Hè. Ik ben niet zo van die dure dingen. Niet dat dit duur was, deze schoenen waren... Hij heeft ze in de put gevonden, ze waren gratis. Wat heb je ook weer die oude man moeten geven? Oh ja, paracetamol. Het was je boy, de Shoeber en Jeyoon C tot de ter kan. De man die alles kan. Bedankt voor het kijken. Laat in de comments weten wie er heeft gewonnen. De verliezer moet namelijk iets heel vervelends doen voor de winnaar. Iets heel vervelends. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Adios. Ziet er wel knap uit. Ik bedoel... Oh nee, Job, lastige situatie. Voor de mannelijke kijkers. Kijk, ik val maar op één soort type vrouw. What would I do without your smart mouth? Hallo, Mandy. Oh,
Oké, ze is online, redelijk snel. En ik zie al direct een correspondentie. Ze zegt hi. Oké, wacht, hier moet ik even goed op reageren. Goed op inspelen. Beginnen gewoon rustig door te vragen hoe het is. Top! MJ, wauw.